Geen Sinterklaas dit jaar op de Ziel in Dokkum. De traditionele intocht van de Sint in de binnenstad gaat net terug, omdat de organisatie geen vergunning krijgen kan. De activiteitencommissie van Sinterklaas in Dokkum en de gemeente hierna al wel een coronaproof plan maken. Maar vanwege de extra maatregels kan dat net teruggaan. De oude weekend binnen de maatregelen onscherpt, dan is ik de neetvordering onscherpt van de veiligheidsregio. En dat betekent dat evenementen waar het volk op aankomt, dat net meer kan. En nou, we hebben gezien met de organisatie, hoe kunnen we het dan, hoe kunnen we het want. Ja, en de conclusie wie ik van de organisatie, dat als de regels de sahinnel is, past het net in, zodat wij hier Sinterklaas in helden willen. Dus dan giet het dit hier oer. Alle tariënings van de Oranje Mannen kennen dus de Jiskepoede in. Vanwege corona wie er van het simmer al begon met het meitjen van een plan. Maar zelfs dat blijkt in Dokkum onmogelijk. De lietsere intochten in de dorpen binnen nevens de burgemeester misschien wel mogelijk. Roenom in de gemeente slagen dat wel op wat lietsere schaal. Maar ja, Dokkum heeft een veel meer als een BS. Het altijd toch een geweldig organiserend comité. Maar een heel soort vrijwilligers. Waar ik een heel soort mensen op aankomen. Dat is natuurlijk een geweldig succes voor het organiserend comité. Maar is ik een hindernis op het moment dat je coronaproof organiseren wil. En ja, dan mag je het zo lietse sabbehind houden. Dat het voor haar geen dwaan weer om dan te zeggen van nou we zetten terug. Ook voor de ondernemers in de stad is het tegenspietig. Gewoonwijs tilt het op de dij van de intocht op van de meesken in Dokkum. Voor een heel soort meesken jedde het er elke jaar bij. Het is een traditie dat wij hem altijd hebben. En dat ik zie naar alle inspanningen die dienen binnen door de organisatie van de intocht, dan is het voor hun heel begruttelijk. Natuurlijk voor Dokkum op zich. Het is een plaatsje, Dokkum, met Sinterklaas erbij, wat zo verschrikkelijk mooi is, wat een hele soort mensen loopt. Voor de gemeente is het spietig, voor de ondernemers is het spietig, maar het is denk ik nog het meest spietig voor alle Lietsebijen die het graag hier op elkaar stingen willen om Sinterklaas binnen te halen. De organisatie had nog wel nijtocht of de intocht op een of andere wijze digitaal houden willen koeien. Maar, nevens de voorzitter van de commissie, paste dat net bij de traditie in Dokkum. We dienen nog wel een beetje afbreuken aan het karakter van uw intocht. De traditionele boord die binnenkomt, Sinterklaas die onthellen wordt door de ondernemersvereniging en door de burgemeester. Daar zoeken we al een lietse concessie ontwan, maar verdere concessies wat we daar net ontwan, dan is het live gebeuren is voort en dan hellen we het uit de binnenstad bij en we willen toch graag Dokkum als binnenstad op elkaar zetten.